Bij Heerenveen valt nou ook alles de goede kant op. Had dat misschien ook een beetje te krijgen met het feit dat de club bekend maken had dat ze net trok in Sille maar de trainer, Jurgen Streppel? Ja, ik denk dat dat er niet zo heel veel mee te maken heeft. Het is wel heel opvallend. Heel opvallend, maar soms vallen dingen ook gewoon goed. Kijk, ik denk dat Bulthuis, die tamelijk moeizaam aan het seizoen begon, is zich nu ontwikkeld tot een hele degelijke verdediging. En wat bij Heerenveen natuurlijk nog wel eens een probleem was, dat als je het achterin niet dicht houdt en je scoort niet, dan heb je een serieus probleem. En met Bulthuis zit er een slot op die verdediging. Pelle van Amersfoort speelt goed. Ik vond Roggas een openbaring afgelopen week tegen ADO. Maar ik zou nu niet mee aan een soort halleluja-stemming willen doen. Want het wordt er fantastisch gevoetbald. Want als je het een cijfertje mag geven, was het wel een mager 6 nog hoor. Ja, dat is dan de wedstrijd in ADO. Wat nou, ja. Had het er iets mee te krijgen? Het bekend maatje dat Streppel net langer trainer meer is bij Heerenveen? Nou, misschien in de drukker een beetje jou. Ja, want over maart, toen verliezen ze van het les van Ajax. En kreeg de Nooi wat bekend dat Streppel, net langer trainer meer is van Heerenveen. In dat geval Taco hier net meer. Nee, nou goed, ik denk dat we van een aantal spelers best wel een punt wijzen kennen dat je wat losser erin staan. En soms is dat krek even belangrijk om de prestaties wat te verhegen. Goed, ik ben het wel met Jaap in is dat het spul nog net, dat hoeft nog net in de kranten maar grote gebaren, maar... Je wint wel en je hebt punten en eigenlijk geldt hetzelfde voor Heerenveen. Die kan heus wel eens een keer stunten in die play-offs. Ja, en de grote man eigenlijk aan de kant, oude notitie dan in de tussenwedstrijd in ADO. Dat wie Marco Roggas met 2 doelpunten. Roggas kwam lange tijd net voor in de plannen van Jurgen Streppel. Dat wordt ook wel bij ADO heel slecht verdedigd. Heel knap overstapje. Ja, prima overstapje. Maar hij kwam eigenlijk net in de plannen voor. Dat kwam ik dus wel. Omdat, omdat Ødegaard blessure is. Toch een heel oud type voetballer. Ja, ik begreep dat eigenlijk net, want ik hier zag heel veel verwachting van die Ødegaard. Net alleen van het feit dat hij bij Real Madrid wie of zo, maar wat kan die zo mooi voetballen. Geweldige voetbal. Zo prachtig. En wat nou leuk. Maar wat gebeurt er? Maar het hele seizoen met Heerenveen, er zit toch best een goed elftal. En waarom? Vanaf het moment dat Ødegaard in de ploeg gekomen is net een goed huwelijk geweest hè? Tussen Heerenveen en Ødegaard. Hij had leuke dingen, Sjenlitten, maar hij is eigenlijk nooit beslissend geweest. Dus ik vind eigenlijk dat ik wel een van de redenen is dat het nou wat beter gaat, dat hij er net meer is. En dat klinkt sneu, maar die ploeg die zit gewoon oors. Maar dan maak ik het nog sneuer. Die Ødegaard die dus in het Noord zelf toch gewoon weer fantastisch voetbalt. Hè? En ook heel belangrijk is. Ja, maar leidt het dan aan Streppel? Ja, het ligt niet aan Streppel. Kijk, je kan hele discussies voeren. Misschien ligt het ook wel aan Streppel. Kijk, die Ødegaard die had gehoopt dat hij daarin op de 10 zou spelen. In een spelbepalende rol. Nou, dan zegt Streppel weer, dan heb ik een probleem met de balans in het elftal. Dus dat kon niet. Die werd een beetje weggezet in een rol waar hij niet uit de verf kwam. Maar op het moment dat die man even in balbezit komt, dan zie je wel dat hij wat heeft, die Ødegaard. Dat echt een hele bijzondere voetballer is. Ja, maar goed. Geert Jelle heeft wel een punt. Hij heeft nooit beslissend werd. Je ziet soms prachtige dingen dat je denkt, wat kan die jongen fijn voetballen. Maar ja, dus eigenlijk hij heeft contract erin te houden. Hij gaat aan zijn waarom naar Madrid. Dus eigenlijk zei ze ook van Gerry Hamstra, hoe is het net werd te bellen? Nee, zoek zeker net van. Maar goed, ik denk net dat die jongen nog een keer in Nederland te zien is. Hij moet nou ergens oors in Real Madrid zal net zoals ik maar weer naar Nederland. Denk ik, maar goed. Hij is net goed genoeg voor het eerste van de Koninklijke? Nee, nog net. Alleen dan kom je weer in Noord-elftal. Maar vanaf de eerste wedstrijd dat er in de basis toen, moest Heerenveen het omgooien. Ja. En dat is toen ontkend. Toen heb ik hier zitten aan deze tafel. Ik zei, wat er gebeurt, die jongen die komt erin. Toen goed voetbalt, hij voetbalt slecht. Hij komt in de elftal. Dat gaat uiteindelijk ten koste van Pelle van Amersfoort. Ja, en vanaf toen is het minder gong. Ja, en nu zie je eigenlijk het omgekeerde gebeuren. Hij heeft er net meer. En nu kunnen ze weer maar boetespelers spelen. Die het net te volle naar binnen komen. Ja, en daar komen wel resultaten terug. Ja, ze voetballen dus nou bent. Nee, maar als je heel cynisch bent, kijk even hoe Pelle van Amersfoort opbloeit. Dat vond ik afgelopen week in ieder geval de beste speler bij Heerenveen. En dat komt, zei je eigenlijk echt omdat Ødegaard nou net mooi doet? Nou, omdat hij heel geforceerd, want daar heb jij wel gelijk in. Dus heel geforceerd is daar natuurlijk naar een systeem gezocht om Ødegaard te laten spelen. Daar is Pelle van Amersfoort de dupe van geworden. Maar wat betekent het dan voor de wijze van het voetballen in Geert-Jelle? Want hoe voetballen je dan? Hoe voetballen Heerenveen oors, mooi en zonder Ødegaard? Nou, als je Ødegaard is een jongen die de bal in de voeten heeft. Die wil graag op middenveld spelen, die wil graag op 10 spelen. Daar wil je geen ruimte voor volgens Streppel. Dus dan zet er hem op Ruls Boetendel. Ja. Hij komt soort in de bal. Ja. Als hij de bal heeft, komt er naar binnen. Ja. En dat is voor die oren jongens is dat heel moeilijk voetbal. Maar waarom zet hij hem net gewoon op 10? Is dan de vraag. Het is toch een prima nummer 10? Dan is in de theorie van Streppel is dan de verdedigende balans weg. Oh.
Ja. Maar goed, Streppel die roept nou in elk geval... te weinig proberen, denk ik. Ja, ik denk dat vaak het zien. Het is zo'n speler die het volle kent. Die was zo vol mogelijk in balbezit brengen. En dan... Ja, dan bouwt ze het eromheen. Ødegaard is er dus nou net bij, Schaars ook net. En dan komt er een keer zo'n jongen als Rogas komt dan op. Die hier maar haast oorskreun, toch? Ja, weet je wat ik nou leuk vind? Er is de laatste tijd, daar werd net in het filmpje ook een melding van gemaakt. Het amusementswaarde van Sport op Heerenveen was natuurlijk het afgelopen maanden dramatisch. En als je nou kijkt wat dan zo'n Rogas toevoegt, die maakt er toch weer een leuke voetbalavond van met wat acties. Je ziet het bij, ik heb het al vaker als Pelle van Amersfoort, zie je het ook. Er zit weer wat dynamiek in dat elftal. Ja, trainer Strijnshaas, die zei, of trainer Streppel, die zei eigenlijk van, ja, die roemt het collectief. En ik heb de jongens een compliment gemaakt. We hebben natuurlijk de laatste weken nogal wat blessures. Dus wordt het voetballen iets anders. Maar er staat een ongelooflijk collectief om deze wedstrijden tot een goed einde te brengen. En dan hebben we inderdaad individuele kwaliteiten nodig om tot een goed resultaat te komen. Nou, dat hebben we vandaag prima gedaan. Vorige week was het Nemanja en Pelle die dat fantastisch hebben gedaan. En nu is het Marco en volgende week is het Arber. En die week erop zal het Nemanja weer zijn of Reza of Henk. We hebben iedereen keihard nodig. En dat heb ik de jongens net gezegd. Het gaat om het collectief. En dat stemt me echt tot tevredenheid als ik zie hoe we met elkaar omgaan. Vechten voor een goed resultaat, dan belooft dat wel wat voor de komende week. Ja, Gert-Jelle, bestaat bij je mis? Het hechte collectief, bestaat het bij je mis? Is Heerenveen echt een heel hecht collectief? Nee, ik vind het onzin wat er zo uit. Echt onzin. Het zijn open deuren die hij intrapt. Kijk, die man die zegt nooit wat zinnigs. Die Streppel is een aardige man. Zelden niet zinnigs. Dat is nou ook weer overdreven. Ik hoor hem nu echt alleen maar clichés roepen, open deuren in. Ja, dit is echt onzin wat er zei. Want uiteindelijk zei hij van dat collectief hier de jeder net. En daar zei er eigenlijk ik mooi, vind ik hem je werk net goed in. Exact. Vind ik. Maar goed, zij kan je het uitlezen, maar zij is het natuurlijk wel. Ik bedoel, als hij nou zei, is dit een collectief. Ja, wat hebben we de laatste oorleers jongen dan? Ja, blijkbaar geen goed collectief. Ja, blijkbaar spelers die het net voor de club voetballen, maar voor hunzelf. Ja. Nou ja, dat vind ik wel mooi van. Want ik bedoel, die jongens die doen goed hun best. En ik denk dat ze het geluk op dit moment even mooi hebben. En ja, maar wat hij zei het collectief, daar kan ik me net in vinden. Ja. Even waarom naar Heerenveen, Jaap. Had Jurgen Streppel, had je puur zoeken naar het spelersmateriaal, alles eruit hellen? Ik vind dat heel moeilijk. Als ik de laatste weken kijk, ben ik geneigd om te zeggen van niet. Maar ja, kijk, ik vind het moeilijk. Ik denk dat, kijk, wat in ieder geval dit jaar bij Heerenveen heel sterk gespeeld heeft, is dat er een soort steriel voetbal werd gespeeld waar het publiek moeite mee had. Nou, je voetbalt voor je fans. Dus ik vind dat wat dat betreft de voetballiefhebbers ook altijd gelijk hebben. En dus, ik vind het gewoon moeilijk. Kijk, je verwacht van zo'n Ødegaard, verwacht je een hoop. En dan blijkt dat er een voetballer is die gewoon heel leuk is naar te kijken, maar weinig effect heeft. Ja, goed. En een Sanelli die dan weer geblesseerd is. Precies. En passeert. En gepasseerd met fantastische voetballers. Dat is nou het punt. Ik heb ook een uitzending hier in augustus, september, heb ik ook Hamstra gecomplimenteerd met zijn aankopen. Maar ja, ik denk dat als je dan toch kritiek op Streppel mag hebben, is dat van een aantal spelers waar je wat meer van verwacht had, het rendement heel laag gebleven is. Ja, Maarten de Jong is optimistisch, Geert-Jelle. Maar als in de play-off dan tref je ploegen als Utrecht, Vitesse, PEC Zwolle, misschien ADO nog. Ja. Waar is dan de beste? Nou, de beste is misschien Utrecht. Alleen dat gaat alleer ik net vanzelf. Ja. Maar als je werd het eigenlijk omgeert, werd het op waarom kwam het entertainment in het stadion. Exact. En dat is fut. Maar ik denk dat dat te maken heeft met het huidige voetbal, hoe dat gaat. Orenclubs hebben er ik last van. Contracten zijn kwad. Trainers die denken van, we moeten presteren. En die winnen lever min je 0 als dat ze met 3-12 verliezen. Exact. Je moet horen hoe vaak Streppel het ook over het resultaat heeft. Ja, maar goed, het gaat alleen maar op het resultaat staan. Maar goed, als een trainer net presteert, dan flint het eruit. Ja. En heel snel. Dan denk ik van oké, als club kun je een signaal aan. En zeggen ze van, we jou een contract vertrouwen hier. En dan geeft er net uit. En dan is die nou voetbal spelen. Zoals Riemer dat vroeger met Foppen deed. Ja.